Zodat nou lieket krijgt de kranten in kwaten een nieuwe eigenaar. Frieslands Hoofdblad sinds 1952 staat in een verkeer, omdat er ook verkeerd uitpakt de investerings, het memmerbedrijf van de kranten, NDC Media, in zwiere financiële problemen komen is. En de kranten dreigen het mooi te slepen in al haar ellende. De bank is nou de baas. Na 4 jaar financiële crisis had de kranten een miljoenenschuld. Ze staan aan de randen van een faillissement. De financiële meesken van de ING-bank bepalen hoe de toekomst van de kranten eruit ziet. De besluiten worden net meer naar Miljout, maar aan de Zuidas van Amsterdam. Het hartbeleid van Friesland stiert de keep. Onderwijl stiert de kranten financieel onder curatele. De bank is baas. In 2002 bestierden de kranten 250 jaar. Het weer grutfeest. Deze courant, die men voornemens is alle weken uit te geven, zal volgens een bijzonder en nieuw plan geformeerd worden. Uit de volgende nummers zal de lezer het rechte denkbeeld van dezelve kunnen formeren. Men zal dezelve meer en meer trachten te verbeteren en tot uiterste volmaaktheid brengen. Hiermee begon het eerste nummer van de Leeuwarden Courant, 29 juli 1752. De Ljouter is een zoene kranten die het klaar is voor de toekomst. Dames en heren, even een kleine voorinstructie. Als redacteuren onder de 30 voor op de grond willen gaan zitten, op de achterste bank. Maar in een periode tijd kan er heel wat verhoren. Wat is er misgaan? En wat valt er nog te redden? De Ljouwte Kranten is een instituut in Friesland en had altijd een goede positie in naam. De krant is wortelen in de Frieske gemeenschap en jet bij het Frieske erfgoed. De lezers binnen trouw, er wordt goed verzinnen. De krant had een brede redactie, de kwaliteit is heeg. In 2012 dat weer natuurlijk een geweldig jaar voor de redactie. Het ging goed en we lusten door de aandacht van Oren Media, van wat doen dat leuk te hebben. En het zag er goed uit al jaar. We wisten wel dat het moeilijker werd zo. Dat werd de trend, en die kost ik internationaal weer dat al zat, dat de printmedia zodat dat je onder druk kwam. Maar de stemming weer heel goed, omdat wij sterker nog weer en we natuurlijk een ideale aandeelhouder. Dat is we goed om dat even te nemen. De stichting Cement en Dree weer toen de grootste aandeelhouder worden. En als het aan collega's in het land vertelt, is het wat van aandeelhouder. Wij hier een ideale stichting, maar een duidelijk doel, namelijk een kranten overeind houden, dan winnen ze jaloers. Cement en Dree hier, groot bezit, ik kan wel eens zeggen, met de Berlusconi's van Noord-Nederland. De media verhaal in de hand, nou dat weer wat draam, maar het weer al je geef, het zit degelijk in een ander en we hebben eigenlijk geen grote zwaring voor de toekomst. Cement en Dree is ontstaan in een oorlog van illegale bladjes. Het is de propaganda van de Duitsers. En die is direct na de oorlog is er eerst Cement en Dree Friesland ontstaan. En die is direct na de oorlog, of al gauw na de oorlog, die voor de helft eigenaar van de Ljouwte Kranten worden. De NDC, de Noordelijke Dagblad-combinatie, bejouwt hem in 2005 op een boekenmerk. De uitjouwerij Veen, Bos en Keuning wordt oernaam. 2 jaar later komt er een fusie met de Friese Pers en Hazewinkelpers. Destijds, hier staat ik. In het Ljouwter Café Eigelaar zullen Pieter de Groot, Bonne Stienstra en Willem Steginga waarom op haar beginjaren bij de kranten. Waar is het misgaan? Ze bezieken een analyse te maken. De Ljouwter had altijd een prima werkjouwer west voor de journalisten. Een treffelijke werkjouwer. Een geweldige werkjouwer. Dat had altijd zo west, want ik weet nog wel, een oud-omke van mij, die wie chef van een boekbinderij bij Jongbloed, de Bibeldrukker.
En die zei toen al dat altijd al zijn in 40, 50 jaren, als je bij de Ljouwerter Kranten werkt, dan is je kostje goedkoop. Dan bist je onder dak. En het werkt zo. Ja. En we zitten niet goed. We hebben het salaris dat weer knap, maar de secundaire arbeidsvoorwaarden weer natuurlijk bovenmodaal. Ja. De worst, ik dwongen om die werk goed te doen, want er weer natuurlijk een enorme concurrentie. Ik herinner me dat wij met 5 man op perstribune van de Riedsvergadering zitten. Fries Dagblad, Ons Noorden, hier stond nog. Vrije Volk. Vrije Volk. Streekranden. En een streekrand hebben wij dan. Dat is maar je 5. Wie hebben we goed journalisten, weet ik net. Oren media daar ben ik prima journalist. Ja, ik weet wel, toen ik kwam, toen weer wel wat op de redactie van de Ljouwerter Kranten, daar heerste wel een stemming van nou. Ik wil net zeggen dat je met veel dat je met uitverkoren volk wint, maar je zit er wel. Nou, zo ongeveer. Ja. Dat enige arrogantie spelen met vrienden. Dat weet ik wat indraaist. Ja. Maar het had wel lang geweest dat het. Had je op de Ljouwerter Kranten kwam, weet je, waar je kan dat meer soorten van promotie. Ja. Zo laat het wel. Ja, en als je ook bij de Ljouwerter Kranten waarschuwt ergens in, dan is het een goede. Dan moest er wel een goede reden. Ja, en dan waren het eigenlijk, dat was hij net een tank aannemen. Nee, dat weet ik nog. Wat zou dat voor? Dat hij vaak ik net een tank aannemen, daar stond hij bij de kranten bij. Nee, dat wist een kloot. Ja, eigenlijk. Waarom kon dat net zo blijven? Ja, dus de vregelswoord. Je op een gegeven moment we hier toen in 2002 hier wel een oren directie kregen en toen is Jan de Roos kwam, maar we toch echt wel nemen. En dat weer een jonge, dynamische ondernemer, ik mij wat shoeing schrijft. En die zegt die enorme reserves die er bij het bedrijf waren. En die had toch van, goh, hier hebben we volle meer mee. En toen kreeg toch een oren sfeer in het bedrijf van wie moet landelijke speler worden, wie moet maaid worden, wie moet marktleider worden. Dat soort termen kwamen in volle meer naar voren. Maar merkleider waarin? Nou ja, dat weer de vraag waarin. En toen kwam de grote boekuitjouwer VBK, dat zei de meeste meest niks, maar er zitten al wat uitjouwers onder. Veenbos en Keuning. Ja. En er zit Amstel, Antos, ik zie dat toen de uitjouwer weer van Geert Mak, van Dan Brown, van Saskia Noorden, dat weer echt een grote uitjouwerij, die kwam op een merken. En toen hier Jan de Roos iets van dat moeten wij erbij hadden, dan ben ik grutter en dan ben ik landelijk, staan we op een kaart. En dat slag het toen ik wel. En dat joeg dan een zekere euforie in het bedrijf. Van god, had ze dan maar lapt, die Noorderling, om landelijke uitjouwerijen op te keepje. In 2005 komt er een nieuwe topman bij de NDC, Jon de Roos. De Roos besluit dat de NDC breder en sterker worden moet. Er zal een frisse wien waaien bij de Ljouwerter. Hij weet dat de grootste aandeelhouder van de kranten, Germain André, 10 miljoen op een banksteen had. Maar dat geld kan meer gebeuren. De Roos zit op oernamepaard. Wie en ik bij mensen in het bedrijf zijn, waarom moet dat nou? Maar daar had ik niet meer opschouding van als journalist. Maar uiteindelijk wie dat wel, ik door de commissarissen accepteert, wie moet groeien. Wie moet, als een teliets om alle nijigheden die op je zou komen goed opvangen te kennen. Kranten, dat weer de theorie. Kranten nemen in belang oor en dan moest je oren dingen in zetten en daarvan moest grutter werden, dan moest massa. En dat gebeurde? Ja, dat gebeurde. We waren in een NDC-VBK, dat was de officiële naam. En we hadden er in een hele grote boekuitjouwerij bij. En dat, op zichzelf is dat wel noffelijk, want meestal niet boekuitjouwer, dat ben meestal best wel met praten kerst. Die had wat cultuur en die kon ik ook, dat klikte wel. Alleen was het puur economisch juist, hier geen enkele betjutting, want de synergie tussen een krant in Ljouwert en een uitjouwerij in Amsterdam, daar kan je net zo vol van mij. Het Dagblad van het Noorden, de Grazerpoort van de NDC Mediagroep, zit in een heel leeg gebouw onder Roewaai in een stad Grains. De situatie is vergelijkbaar met die van de Ljouwerter Kranten. Eerst had de NDC de VBK kocht. VBK is een conglomeraat van uitjouwerijen. En dat we in die tijd een fantastisch omgekeerd. Daar stond ik helemaal achter. Ik heb van hart en mij geholpen. En ik denk nog steeds dat het een goede set geweest is. Maar daarna kreeg de directie de smaak te pakken. Dus er kwam een soort expansiedrift door het bedrijf. En toen waren er eigenlijk heel
heel tijd maar op nij zocht naar orenmogelijkheden om uit te breiden. Dat wordt ook een strategie, hè? Basisverbreding heette dat dan. En dus dat leidde tot allerlei avonturen. We zijn in Limburg geweest, we zijn in België geweest, we hebben nog zelfs toch de PCM, hè, bij Volkskrant, NRC en alles, oer te nemen. Dat is allemaal misleren. En toen ben we uitgegaan bij Tieme Meulenhof. En daar hebben ze eigenlijk wat aan verfretten. De educatieve uitjouwerij, de uitjouwerij van squalboeken van PCM, die moest verkocht worden, want PCM hield neder. Zie ik in en PCM, dat weer de uitjouwerij van de Volkskranten, van Trouw en NRC toen ik nog. Dus dat... En toen had Jan Roos iets van dat ontkomt me net, die maar ik erbij ha. Boeken, en met name squalboeken, hebben het altijd goed in. Als Roos ziet dat de educatieve uitjouwerij Tieme Meulenhof te keep is, stelt er alles in het werk om deze in handen te krijgen. Het maakt 180 miljoen kosten. Een soort geld, maar dat mag geen probleem wezen. Als ze maar een maaifinancier vinden. Dat is in 2008 in dat room kwam en daar is vierstevolle van betalen. Dat weten we nog wel zeker. Dat was toen net zoals zijn een bedrijf. Hoeveel waren er van betalen? De bedrag wat toen neemt was weer 180 miljoen euro, die ook alles bijkwam. En ja, dat weer een bedrijf van de omvang die wij toen hier, weer dat wel een hele protte. Ja? Maar dat weer totaal op het verkeerde moment. En dat kerst verder net verwitten. De commissaris niet, daar wel mee instemd, ik net. Maar in 2008 begon de financiële crisis in alle hevigheid los te komen. En dat is eigenlijk het keerpunt West, zeg maar in de geschiedenis van de NDC en daarmee ook van de Ljoute Kranten. Grut aandeelhouder Germaintje André en haatredacteur Rimmer Mulder waren onrustig van zulke grote bedragen. Germaintje André loekt een financieel specialist aan voor advies. Daar kwam dan een voorstel wat van de directie, met volslaande instemming van de Raad van Commissarissen, met een instemming van de ondernemingsraad, het hele personeel van het bedrijf. Toch hebben we gezegd, ja, dat zijn mega beslissingen. We hebben ons verzonnen van onafhankelijk advies van een deskundige boetensteender die dus adviseerde in uw positie als aandeelhouder. En ja, die kwam ik tot een positieve conclusie en daarmee hebben wij gezegd, ja, je kan je net netjes zeggen. Er weer maar een lietse kring die terecht wel op een hichte weer, want het was wat versluieren. Het wordt ik heel lang van die deal rond weer, omdat de financiering net zo makkelijk weer. Ik weet dat er verschillende banken rierplachten binnen, offertes vregen. En nu uiteindelijk blijf ik maar in een oer. En dat is ook een teken dat het moeilijker laai. En welke bank bleef oer? De ING. En dat is dus nou ook de grote speler in het geheel. En dat het echt verkeerd ging, dat konden wij echt merken in 2009. Dat weer de begroting weer, van 2009 weer rond. Dat weer al wat krapper, omdat ja, advertenties door de crisis en oplagen, dat waren alleen wat minder. Dus dan weer voorzichtig begroten. Maar dat zag er goed uit. En toen kregen we in februari in het jaar dat er fors bestuurder worden moest op het hele bedrijf, waar alle afdelingen, ik de redactie aan maatbaar moest. En dat, ja, als het in een begroting bestuurder was, dat is een teken dat er iets ernstigs aan de hand is. En dat koest net schön uit de ontwikkeling van advertenties of zo. Dus toen, ja, in Lietsekring hebben we toen direct al zijn, dit had te krijgen, maar die schuldenlijst, dat kennen door, dit mat van de bank. Maar dat werd door de directie hevig ontkend. Nee, het weer alleen maar om het bedrijf zoon te houden en op langere termijn, nou ja, dat soort verhalen. Het was steeds duidelijker dat we een bedrijf met 3 takken, een educatieve boekentak, er zitten de schoolboeken en zo, de Tieme, een algemene boekentak en een krantentak. En die gingen elkaar eigenlijk net zoveel te bieden. Ze zitten bij elkaar in een huis, maar er was geen meerwaarde uit die samenwerking te hebben. Mei 2008 weer duidelijk dat de financieringslesten, ja, dat die toch wel als een molen staan om het totale concern heen hangen. Om een lekker. Ga je er spijt van? Achteraf zeg je, ja, dat hier net matten.
eersten die de bank stelden, die waren alsmaar heger, omdat het onderpand zeg maar, steeds minder euro was. Die educatieve uitjouwerij, daar waar direct al flink op afboekt. Daar wie gewoon te volle van betalen. Nou ja, dan krijg je hetzelfde als in Hoes in Waardendaal, dat de bank zei van ja, de schuld is nog groter dan het onderpand, er moet wat gebeuren. Hè? En er moest meer rente betalen worden. En dat ging alsmaar trouw. Dus, en toen waren de sfeer in het bedrijf oors. Er moest bezuinigen worden, moesten mensen uit. En dat winnen we op een redactie al dan het wend. En dat was toch alweer wat delberden van maar dat het te krijgen hier met schuldenles, dat mocht eigenlijk net niet worden. Bij het Financieel Dagblad werkt Jeroen Zegenhout. Hij volgt de actuele ontjouwings bij de NDC Mediagroep met grote interesse. Was het te voorzien in de tijd dat Jan de Roos aan aankopen deed, dat het verkeerd zou uitpakken? In die tijd, in 2008, was het moeilijk te voorzien dat uiteindelijk de aankoop van Tieme Meulenhof zou leiden tot de ontmanteling van NDC VBK. Het is wel zo dat er toen wel een topprijs is betaald. Echt op de top van de markt is Tieme Meulenhof gekocht voor ongeveer 135 miljoen euro. Alleen Jan de Roos kon natuurlijk niet weten dat daarna ook de kredietcrisis zou uitbreken en dat er heel moeilijk een nieuwe aandeelhouder zou kunnen worden gevonden om dus uiteindelijk het bedrijf helemaal toekomstbestendig te maken. Dus in die zin is het niet zo dat hij toen een verkeerd besluit heeft genomen op dat moment. Achteraf kan je wel zeggen dat dit ertoe heeft geleid dat de huidige problemen daardoor zijn ontstaan. Ik wil nog even hier wel bij nadrukken dat het een goede krant is, die ik nog heel goed rendeert. En dat de problemen vooral veroorzaken worden door een versmarring door andere activiteiten. Die kranten hield die ontplooid had, of het bedrijf ontplooid had. Ja. Het bedrijf dat dus volle groter worden is. Ja. Hè? En al je dingen onhellen had in een tijd dat van Joegij, dat al de BM nooit in de hemel groeiden. Toen kon alles en toen wou ik zijn van we moeten vooral meedoen. En ja, misschien die mensen ik wel gelijk, maar dat we achterhouden toch wel al hier en wat megalomaan. Ik weet nou dat een van de directeuren beneden was hier, Jan de Roos, en dat er in een interview in de journalist in het vakblad stier dat er zei van dan moeten daar in Friesland nog grote parten met Jilt staan en dan gaan we eens even wat doen. Ja, dat had ik nou even nice doen, dat hij gelijk kon, dat had er zijn doen. En nou, dat heb ik goed in slagen dan. En aardig hoor. Ja. Als je Jan de Roos is toen ik wil waskoren van verschillende kanten, denk erom die squalboeken dat het ik net zo vast meer, die prijs die ik onder druk. En wat ik hoop op spelen is dat leermiddelen waren veel meer digitaal. Het kon veel meer via de computer en via programma's. En dat iedereen wist hoe dat nou precies financieel uitpakken zou. Squalboeken is wat een aparte handel, want het had een lange tijd van vertariëring, maar dat het niet een keer in het systeem zit, dan kan je er lang goed aan verdienen. Maar dat we toen volgens onduidelijk had dat was sabluwe zo. Dus hij is wel echt waskoren van door dat net. En wat mij hij het meest verwonderd is dat zijn banker ik wel instapt is. En die had toch ik kennelijk jongen van nou, het zal misschien wel goed komen. Achteraf denk ik dat ze jongen dat het risico te groot weer. En ja, daar ben ik commissaris en opstapt. Dus ik een nieuwe rier van commissarissen kwam. Toen zag ik Afrika onlutsen als bankman die dan. Want het weer eigenlijk nog maar één probleem en dat weer Jilt. De ING-bank wordt baas. Het weerombrengen van de schulden krijgt topprioriteit. De 300 miljoen schuld moet hoe dan ook ompakt worden. Ja, de bestuurdering waren ik steeds roer en de bank kreeg steeds meer faciliteiten. Dat ga ik dan krijg mij maken dat alles, elke maand moest er een rapportage naar de bank die echt alles in de gaten houden. En iets extra's of zo, dat kon ik absoluut niet meer. Je staan eigenlijk onder curatele. Dat kan wel zeggen, ja. Dat is een zwierwoord, maar daar komt het wel op deel. De bank neemt het oer, ja. De Ljouwte Kranten had altijd het haatbeleid van Friesland-West. Er waren tijden dat de kranten meer dan 120.000 abonnees hier. Nu is dat al veromroel naar 22.000. Ik de lezers vernemen dat er bezuinigen werd.
Ik maak ze me wat zwaarder over en ik vind hem wel steeds tender worden. Ik ben er ook wel wat gauwer doorheen. Het had net, ja, hoe zeg ik het, het had net meer meeste aandacht meer. Ik blijf er doorheen en denk, nou, dit weet ik wel van jou het. Het komt denk ik dat je op andere manier niet als het nice kan krijgen. Maar dat valt mij wel op de laatste tijd. En dan is er, om de kosten te drukken, nog een verhoring. De Ljouwte kronte wordt strak Maaskronte. Voor u als winkel is het natuurlijk goed. Want als wij vanaf jaars de kranten verkopen is het volle beter. Maar ik ga een soort mensen hier in de winkel die zeggen van ja, wij komen middags of uit het werk of middags een bakje koffie, even een krantje erbij. Dus ik ben een heel soort mensen die zeggen van vind het heel schande. Ik vind helemaal niks. En waarom vind ik het niks? Omdat ik maar eens de Telegraaf lees. Dat is al het verhaal wat juist gebeurd is. En dan lees de kranten leest, jongens, en dan pak je toch wel heel te wat doen. En hoe dat in Friesland gebeurd is, dan kun je nog even een Arabië zeggen, maar hartstikke leuk. Dus ik vind helemaal niks, want je kan maar eens net wat kranten lezen, dan heb ik maar net om tijd. Ik zit er net op te wassen naar het Maas. Ik ben ook wel een beetje bang dat er misschien wat nice mis. Nou. Hoe zul je dan nice missen? Dat ik denk dat ik nou wend ben dat het hier in de omkring Maas wat gebeurt. Dat ik dat dan jongens hier wel eens in de krant lezen en nou straks net meer. In 2009 is echt het keerpunt geweest. En toen was de sfeer in het bedrijf echt oors. Hoe waard de sfeer dan oors? Grimmiger. En het, wat ik al zei, met Jan de Roos koest ik minder noffelijk praten. Ja, ik kon merken dat die man ook onder druk stier van het ging net goed. En dat kon ze aan alle kanten merken. Je wilt voor elke nier een schuld hebben, dat zit hij toch op een nekken. Dat zit altijd in achterhollen. Want dat is net fijn, dat belemmert op een of andere manier. Veel zie je er net vrij terug, dat zie je. Maar twa is dat ja, die schuld moet uiteindelijk betalen worden. En dat betekent dus dat als wij geld verdienen, dan gaat het meeste geld wat we verdienen gaat toch aan de aflossing van de schuld op. En dat is zonde, want dat geld hebben we eigenlijk nodig voor nieuwe plannen en investeringen en dat soort dingen. Het gekke is dat de kranten op zichzelf nog redelijk draaien. Er wordt volle minder dan in het topje, maar het kan al je nog krek uit. En, alleen door die enorme schuldenlast had het bedrijf als geheel maakt het enorm verlies. En als je ING zult het dan een keer afwollen. En nou, daar ben je bij de kranten, is het hele bedrijf in feite in de verkoop kwam. Er wordt zocht naar iemand die het oernemen wil. En dat is vooral omdat ING ja, een keer eruit wil. En het is voor ING een geweldige strop natuurlijk. Die verliezen er enorm geld op. Het gaat uiteindelijk alleen maar om geld en de redacties hebben geen geld. En ik heb het net, tenminste net genoeg. Dat praat echt over tiental miljoen euro's. De totale schuld wordt ongeveer op 300 miljoen roest. Om dat soort bedragen hier. Ja, daar ben ik net zo volle die dat betalen kennen. Daar ben ik stichtingen wel die het wel willen. Maar ja, als je begint over honderden miljoen, ja, dan ben ik kansleers. Ik ben wel peteerend met de NOM, de Noordelijke Ontwikkelingsmaatschappij. Maar zodra het die jaren op wat voor bedragen dat het gaat, werd ING eens op uit is, ja, dan ben ik voort. En dat is het frustrerende, denk ik, dat er nou ergens in Amsterdam aan de Zuidas in een keer besluiten wordt wat hier gebeurt bij de kranten. Er zijn nog twee opties. Tenminste, er hebben zich twee biedende partijen hebben zich gemeld. Beide uit de regionale hoek. Dus Telegraaf Mediagroep en Wegener hebben geen belangstelling meer om de klantgroep over te nemen. Eentje Friesland Boppen en de huidige grote aandeelhouder Germain Dendré. En er is ook nog een groep rondom de huidige directeur van NSC Mediagroep, Gert-Jan Oeldrik. En de vraag is eigenlijk van of er een regionaal krantenbedrijf puur op Noord-Nederland blijft ontstaan, of dat uiteindelijk NSC Mediagroep opgaat in een nog veel groter regionaal krantenbedrijf. In het gunstigste geval komt er een eigenaar die het echt respect had voor de kranten, voor het erfgoed, voor de maatschappelijke functie die de kranten had. Dat kan altijd nog in theorie, maar dan moet ING wel genoegen nemen met een enorm verlies op hun investering. In het ongunstigste geval wordt het de oplossing van de Haagse Courant, een redactie die het van
wat buitenlands en binnenlands nijs. Je hield er net bij zit, je had alleen nog maar een liedse redactie had van puur regionaal nijs. En dat ik toch heel behind. Dus, dat hij dat zeer? Ja, dat me zeer. Toen ik in 2007 een keer nog eens mijn Chimentje Dree en ik de president-commissaris nog eens een keer goed tronnen hoe staan we er nou eens voor. Toen had ik zei ik heb wel janken. Ja, het is echt omdat het net neder weer en omdat we er echt in een prima uitgangspositie. Een krantenuitgaan is het exploiteren van een meerskepgevoel. En dat is in Friesland nog. Hè. Dat wordt minder, maar ik denk dat de kranten erbij jet. Als zo'n kranten er net meer is en net meer van Friesland is, maar ergens oors wij komt, dan zal dat meerskepgevoel verder gaan, achteruit gaan. En krijg je natuurlijk de hele Friese cultuur, zal daar toch weer wat minder worden. Ik denk, ja, waar is het nou fout gaan? En het is net de schuld van iemand, ik ben meer bij belusten geweest, maar het is wel heel sterk. Zeg maar, het weer wordt beleerd wat Jan de Roos graag woe, wat ik mijn kracht uitdroegen had. En, dus in die zin vind ik wel dat hij in elk geval als haatschuldige, als haatverantwoordelijke niet worden had. Eind van die jaar had de NDC de beide uitjouwerspoorten met flinke verliezen van de hoondien. In de krantenvraat hield het min. De kranten rekket 5000 abonnees kwijt. Op dit stuit werd praat met 3 belanghebbenden die de kranten oranje houden willen. Chimentje Dree, Friesland Boppe Oranje Woud, die de eigenaar van de Frieslandbank en ING Investments. Deze deal had het al getrokken de volle instemming van de haatredacties van de krant Nigreens en de Ljouwertkranten, zeker. En dat had er alles mee te krijgen dat het een eigenaar is die het liek als dat het vroeger vaak het geval was, want dat liet de skiernis van de krant niks zien. Dat de kranten heel lang altijd in handen wijzen van wat je neemt maatschappelijk betrokken ondernemers. En het liep erop dat deze eigen eigenaar aan diezelfde voorwaarden voldoet. Voor 3 februari matten ze eruit wezen. Als dat net slaget, komt de Ljouwerter opnieuw te keep. Het is in elk onnemelijk bod.